Wat wien is voor de Fransen en whisky voor de Skotten, misschien is dat molken wel voor us. De afdronk vind ik echt heel prettig. Maar hij zit wat meer aan het voorstuk van de tong dan aan het achtereind van de tong. Nou hing je weer net al je zak maar de noos in het glas, liek als deze meesken. Maar dat molken bij us post, ja goed voor us is, daar binnen we alle jaar mee grutbracht. Ja, gewoon 3 glazen melk per dag. Hoe is 3 zuur en 1 melk? En dus, zij is dan het leeuwen, hebben wij een soort van heilige taak om het meestdom voor u te helpen met die zoene suvel. Dat leeuwen het succesvol west. In ons land produceren en verwerken we per jaar zowat 14 miljard kilo molken. De omzetwaarde hiervan wie in 2018 dik 13 miljard euro. En met dat geld verdienen gaat iets heel goed. Beels het molkenvolume de afgelopen 25 jaar maar zo'n kwart groeit is de omzet in 10 jaar tijd maar dik 2/3 aan. Beels de boer voor een liter molken, al weet hoe lang lieker nog dezelfde prijs krijgt, heeft de zuivelindustrie om diezelfde molken dus heel iets meer te verdienen. Het belang van de molken is dus groot, zeker in Friesland. Goed 60% van het Frieske groenoppervlak wordt gebruikt voor de veeteelt. Maar wat dan ik van belang is om dus goed naar die molken te zien. Want als wij de vrouw echt helpen met die zoene zuivel, is de milieubelasting van de landbouw, dat ze vol om te dwan is, om eens ik beter te accepteren. Zie maar, het offer dat we brengen van de goede zaak. Het voedingscentrum, officiële orgaan van de oerhiet, is duidelijk. Zuivel past in een zoen dieet, mits we net de meest vette molken, yoghurt en cheese nemen. De zuivelindustrie zet het argument voor zelfs ook royaal in om u zo'n molken te houden en de rest van de vrouw erom te krijgen. Maar wat voor vrouw zit er achter die witte walen, die sluier van zoeners? De meeste boeren in Friesland en 80% in heel Nederland leveren haar molken aan Friesland Campina. De rest gaat naar andere zuivelfabrieken. Friesland Campina is dus vierwaai de meest bepalende speler in de Nederlandse zuivel. Het jaarverslag van 2020 verwacht het bedrijf takkenwieken te leveren. Als we zeggen naar 2019, dan heeft Friesland Campina een omzet maken van haast 11,3 miljard euro. Er wordt naar meer dan 100 landen exporteerd. Een Nederlander consumeert gemiddeld 128 kilo zuivel per jaar. Molkenproducten liek je een logisch pad van uw dieet in te nemen. Maar wat is logisch? Nou, mijn onderzoek bij jaarverzamelaars heeft me wel geleerd dat inderdaad melk een heel onnatuurlijk product is voor iemand die ouder dan 5 is. Dat zei Remco Kuipers, cardioloog en promoveerde op onderzoek naar evolutionaire geneeskunde. Kuipers onderzocht intensief wat de allereerste mensen eten. Daarvoor houdt er langere tijd bij jagers-verzamelaars in Eerst-Afrika. Ja, je ziet hier dat ze besjes hebben. En ik weet niet of hij in beeld is, maar ze hadden ook hyrax. Dat zijn een soort klipdassen in het Nederlands. Eigenlijk alles wat ze daar kunnen vangen. En dat zijn meestal wat kleinere dieren. Eten ze daar. En je zag daar hele gezonde, ontzettend sterke mensen. Ja. Zij eten natuurlijk geen bewerkt voedsel, vol met chemicaliën en suiker en dat soort zaken. Ja, behalve honing dan. Hè. Maar voor de rest is dat eigenlijk de enige bron van suiker. Maar voor de rest alles uit de natuur. Onbewerkt vlees, vis, gevogelte, eieren, rauwe eieren overigens. Melk? Nee, ik heb ze nog nooit een buffel zien vangen en melken. Nee. Maar sinds 2010 verloren er wat. De theorie is dat de vruchtbare regio's van Eerst-Afrika oerbevolken rekken. Dreut er honger tegen groepjes mensen oer de onvruchtbare steppes, dat ze ons niet oorskoen als molken van het vee drinken. Dat maakt in de eerste ta een soort ziekte en stierte laat hebben, maar gaandeweg bouwden deze volken een lactasepersistentie op. Stadig konden ze molken heel iets beter verdragen. Via het Midden-Oosten bedarden deze volken uiteindelijk in Europa.
we zien dat evolutie juist bij het drinken van melk heel snel is gegaan. Je ziet dat in het verloop van eigenlijk binnen 10.000 jaar van 10 naar ongeveer 70, 80% van die lokale bevolking eens lactase-persistent was. En jij zegt die tijdspanne van 10.000, 12.000 jaar tussen toen dat begon en nu is evolutionair gezien te kort om te kunnen zeggen melk drinken hoort bij ons lichaam. Ik zeg nooit te, want dat is gevaarlijk. Hè? Dat is natuurlijk dat is vrij feitelijk. Wat ik denk is dat het een hele grote uitzondering zou zijn op evolutionaire schaal. Dus als ik zeg enerzijds is een gemiddelde tijd voor een nieuw evenwicht is 100.000 jaar. Nou, dan is 10.000 jaar wel heel kort. Als we daar zeg maar, op evolutionaire schaal zo snel aan hebben moeten wennen, is het de vraag of we aan alle componenten in melk wel hebben kunnen wennen. En of bepaalde daarvan niet juist ons problemen geven. Of ze nou ontstekingen geven en daarmee auto-immuunziekten, of daarmee misschien een verhoogde kans op kanker. Of dat ze bijvoorbeeld nog bepaalde hormonen bevatten, waar wij als volwassenen helemaal niet mee om kunnen gaan. Want immers, melk is een groeimedium voor kinderen. Want wat is dan de gedachte dat er stoffen in melk zitten die ontstekingen activeren? Ja, dat zijn serieuze vragen waarbij je denk ik niet moet zeggen van hey, melk is logisch en het drinken als kinderen is dus gezond. Nee, ik denk dat je dat goed moet onderzoeken. Heb jij antwoorden op die vragen? Ja, wat is een antwoord? Hè? Als ik nu zeg ja, ik heb antwoorden, dan moet je me er niet op vastpinnen dat dat definitieve antwoorden zijn. Maar er zijn in de wetenschap aanwijzingen, en er zijn heel veel grote onderzoeken natuurlijk gedaan, dat in ieder geval melk nou niet per se gezond is. Dat wil zeggen, het is niet per se iets wat je nodig hebt. Anderzijds, er zijn ook geen onderzoeken die laten zien dat het nou heel erg ongezond is. Maar als je dan heel erg kritisch gaat kijken naar, goh, waar zijn er nog wat haakjes en oogjes, dan komt dat toch wel uit dat gefermenteerde zuivelproducten over het algemeen wat gezonder lijken. Nou, dat pleit er al voor, hè, dus dat fermenteren, eigenlijk wat je bewerkstelligt als je lactase-persistent bent, dus dat je toch iets kunt afbreken in melk wat misschien niet goed voor je is. Als je dat door bacteriën laat voorbewerken, want dat is wat fermentatie is, dat het dan wat gezonder voor je is. Misschien drinken we dus nog te kwart melken om echt te weten hoe goed of verkeerd het voor ons is. Maar dat het dus er net van weerhouden om ons melkenproductie hield maar op te vieren. We moeten de vrouw om ons voeden. Omdat de Europese merk aardig verzadigd is, worden Azië en Afrika daarbij hield iets wichtiger. Hier wordt alleen nogal terug Friesland Campina optelt goed 4,9 miljard euro omzet. Dat rent dus al haast naar de helft van de totale omzet van het concern. De Nederlandse industrie levert aan deze continenten naast babyvoeding vooral convenience producten met een hege toegevoegde waarde. Dus net de klerenmelken, yoghurt en cheese, maar drankjes, toetjes en luxekoord met een soort suiker en bewerkingen. En condenseren melken. In de Ljouter Melkfabriek wordt condenseren melken gemaakt van de Aziatische merk. Dit bestaat van 45% uit suiker. Ook de Hoogwoudfabriek in Bolzert bij Glieks trouwt op het exporteren van condenseren melken met 44% suiker. Dat heeft alles te krijgen met die nieuwsneemde evolutie. Wils de melkendrinkende stammen haar in Europa vestigen, blijven de orenvolken lactose intolerant. Twatredden van de vrouwbevolking kan na de eerste poppenjaren helemaal geen melk meer verneren. Krijgt dus alle orenzoogdieren. Alleen nog door te bewerken en zwier te maken, kunnen we de net-westerse mens verleiden om zuivel in haar dieet op te nemen. Je gaat niet dood aan melk, maar het wil niet zeggen dat het niet beter kan. Professor Dr. Tom Baas zit al een leven lang in de melken en zucht met arguseren hoe de zuivelindustrie helemaal ontwikkelt. Net alleen nog in de vrouw, maar ik hier. Want ook wij hebben wezenlijke kwaliteit van melken versmieten, zei Baas. Zonder we dierlijk vet in de band die hebben, zit dus dieet vol met transvetten en suikers. De problemen zijn eigenlijk alleen maar toegenomen toen we dat zijn gaan aanpakken. Ton Baas leert wel in de zoenewerking van zuivel, maar dan moeten we ons meer verdiepen in het melkvet. Een gemiddelde liter koolmelk bestaat van goed 4,4% uit vet. Boeren worden ook uitbetalen nevens dit vetgehalte. Er wordt door melkfabrieken wel wat onderscheid maken tussen verschillende vettypen, maar vierstentemin, zei Baars. Dat zit opgesloten in allemaal vetbolletjes. Die vetbolletjes die gaan zweven, die komen omhoog en die klonteren dan eigenlijk min of meer samen.
En dat kun je analyseren. Baars kan dat vet onderscheiden in zo'n 20 verschillende types vetsoeren. Van die 20 vetsoeren binnen er maar een paar die een goede uitwerking hebben op mensen. Dat binnen vooral de zogenaamde CLA's en vetsoeren die het omega-3 bevetjen. Omega-3 is een ontstekingsremmer. Maar volle meer vetsoeren in een gemiddelde mengel molken bevet je omega-6, een ontstekingsbevorderer. In uw zieten zitten te volle ontstekingsbevorderers en te min ontstekingsremmers, omega-3. Wil molken een echt zoenersproduct wezen, dan zou die verhouding tussen omega-3 en 6 dus zo gunstig mogelijk uitvallen moeten in het voordeel van omega-3. Dus melk zou zoveel mogelijk CLA's en omega-3 moeten hebben? Ja, en dat is moeilijk. Ik bedoel, dat is in principe ja. Je kan daarop voeren, want het is wel zo dat eiwitsamenstelling in melk, want eiwitten kan je ook zo'n soort verhaal overhouden, maar eiwitten zijn heel sterk gewoon door het ras en de genetica bepaald. Terwijl dat vet, dat wordt heel sterk door de voeding van de koeien bepaald. Dat wordt door het zomer en winter bepaald. Dat wordt bepaald of die koeien graskuil krijgen, of die koeien snijmais krijgen. Daar kan je op sturen. Geen krachtvoer, geen mais en soja, maar gas. En dan bij vakker vask. Dus de kool in de gruide. En dat betekent haast automatisch meer productie in de zomer, minder in de winter. Als je koeien naar buiten doet en je geeft ze alleen gras, dan is de omega-3, omega-6 verhouding is ongeveer 1. 1 staat tot 1. Ga je in die Amerikaanse feedlots, waar die koeien soja, mais en dat soort producten krijgen, dan zitten ze op een verhouding van 8 staat tot 1. 8 keer zoveel omega-6. Eigenlijk 8 keer te veel omega-6 vetzuren. Als we weten dat kei in ons land zijn volle meer krachtvoer krijgen als voorheen, laat de conclusie van de hoorn dat de molken nou dus een volle minder zoene omega-verhouding heeft als vroeger. Maar vindt u dat de zuivelindustrie in Nederland daar goed op stuurt? Dat die op de goede weg is om ons de beste melk te bieden? Daar wordt niet op gestuurd. Ik bedoel, ik zie nergens dat er pogingen worden gedaan om iets van positieve vetkwaliteit te belonen. En je moet er gewoon een bonus-malus systeem op zetten, een beloningssysteem op zetten. Anders gaat geen boer eraan. Ik bedoel, het kost gewoon die boeren, bij wijze van spreken, wat melk. Ja, dus dan moet je het ook ergens in een hogere prijs moet je dat ook terugvinden. En dat is precies de ziektocht die het zuivelondernemer Katrines Wierda van Oudemarm onderneemt. Mooi een paar boeren beziekt hij cheese op de markt te brengen die het eer heeft voor zoeners. Voor us, voor de kool en het longenskip. En dan is dit juni-lancement wat er bovenop zit? Ja, dit is de eerste snee en dan heeft een beetje juni en wat ware snee en dan heeft van juli nog. Ja. Tom Baars heeft maar die samenstelling van de molken, de laatste gas het er helemaal 100% gelijk. Dus ik heb maar de boeren niet nodig voorwaarden dat ze minimaal een jaar hier in plaats van 120 dagen, wat vaak een eis is. Zeggen wij van nou, ze moeten minimaal 180 dagen naar boeten. Daar hebben we heel goed naar zien hoe we dat doen. Dat er maximaal gas in komt en dat we daarin leren hoe dat het beste kan. Alleen de ene boer heeft wel krijgt wat meer mogelijkheden dan de oren, dus is maar duidelijk op dat vlak. Wij voeren de laatste jaren vrij sober. Ja. En vooral van het natuurland. Dan komt dat jong hier wel lezen. Ja. Vooral een soort heeën. En ja, dus ik voer die wat meer structuurrijk fretten. En ik probeer die zo min mogelijk spullen om te geven, maar ik moet wel wat jippels in dit geval of wat zetmeel probeer ik om te geven om toch een beetje productie onder elkaar te krijgen. Als ik naar de bedrijf van Sietse Hengschot, heb ik gewoon een heel soort natuur. Dan is de basis is aanwezig om uiteindelijk betere resultaten te boeken met de molken die van dat gas komt. Vervolgens kiezen ze van wat vullen we bij. Dus wat voor voer wordt aangekocht? Zit er een soort zetmeel in? Of zit er eventueel meer zoekers in? Dus wat kunnen we daarin sturen? Hoe kunnen we dat verbeteren? En je kunt er nog een extra impulsie aan terug. Bepaalde zaden, oliën toe te voegen. Dan hebben we het olijnzaad bijvoorbeeld. Ja. Dus wat voor effect gaat dat allemaal? Dat leidt ertoe dat er een hogere hoeveelheid onverzadigde vetzuren in komen. Maar niet alleen nog dat, ten opzichte van verzadigde vetzuren die wat minder gezond binnen.
Maar ik dat de verhouding tussen omega-3 en omega-6 gunstig wordt. Dus dat de omega-3 wat hoger wordt ten opzichte van omega-6. Dat giet algroe vetzuren en onverzadigde vetzuren. Wierda wil zijn filosofie net alleen nog inzetten als verkeerpraatje, maar beziek het echt om toonbaar te maken dat gas voor een kei zonder melken jouwen. Dat docht hij met het melklab, dat langere tijd de melken van 20 ontsletten boeren onderzoekt op vetzuren en omega-gehaltes. De melkveehouderij is een kant op gaan waarbij we steeds meer maïsbroeken gaan binnen. En werd een deel van de bedrijven niet met 10 of 20 of 25% van de energie en eiwit uit voer van buiten helpt, maar soms naar de 40%. En ik denk dat we daarmee dan een verkeerde kant op gaan. Want er zitten ze vaak voedermiddelen bij waarbij het heel moeilijk op dit front is te sturen. Dus de keuze is van als we wel een instrument vinden nou, waarbij we boeren helpen kunnen om er wel op te sturen vanuit die basis waarbij ze een soort gas hebben. En we kennen daar wat mooi in een merk, ik in ons eigen product, in de cheese in dit geval, of eventueel oren van yoghurt of kwark of wat dan ook. Ja, dan juist wel een nieuw perspectief. Ik denk dat dat belangrijk is voor de zuiveling in algemeen niet ik. We onderwerpen de molken van Sietse Henk Heitema, de leverancier van Katrines Wierda, aan een echte pruwerij. Want misschien gaan zoenes en smaak wel honger in honger. Dat is al eerst wel de uitzoeking van Bas de Groot, een man die hem melksommelier neemt. Hij proeft molken als wien en beziekt het ros, voer en groensoorten te herkennen in de molken. Nou ja, het grappige is, ze zijn dus even alleen naar het glas kijken. Dat zijn kleinere vlokjes, zullen we zeggen, op het glas. Dat is bij hetgeen uit het pak. En er is zeker een verschil in kleur. De een is de melk van het Frieske is echt geler. Ja, hij is echt geler. Ja. Er zit niet heel veel geur aan nu. Naar mijn idee moet melkproeven gewoon standaard in het instrumentarium van de boer zitten. Ja. Kijk, nogal een oudere boerin, die wist zelfs die kon proeven op welk perceel de dieren liepen. Ja, nou, ik denk dat het heel waardevol kan zijn als dat een onderdeel is van je waarneming van je bedrijf. Ja. Maar, proeven jullie iets afwijkends of ruiken jullie iets afwijkends? Dat zou kunnen, nee. Dat is ook wel goed om te weten. Nee, het is wel zuiver in smaak, vind ik. In geur. De derde man aan tafel is Jan Bles, telg uit een echt zuivelgeslacht. Ja, ik ben mijn malken opgegroeid. Ik heb wel eens zo'n kerst als ware kerstmalken op mijn voorholen schrouwen en dan ik in het Fries. En Jan Bles heeft een missie. De verbinding tussen boer en burger weer herstellen. Toch smaak. In zijn restaurant in Waardzijn wil er mensen in de kunde komen litten met de smaak van onbewerkte eten en de meest natuurlijke zuivel. Dat dochter in geerwerking met Zuco, een mini-coöperatie. Hoeveel kei heeft nou, Jan? Eerst in Tolwe. Tolwe kei. De jaren bezieken ze de allerbeste malken te heljen uit het oude ras van Friesk-Hollandse kei. De kenmerk die dit ras had, dat is vooral om ruwvoer om te zetten in molken. Met zo weinig mogelijk extra hulpstoffen, zeg maar. Dus die filosofie om dat van eigen groen, de molk van eigen groen te maken, van je eigen terroir, de beste molken te maken met de meeste inhoud, dus kracht in die molken, om te zetten naar de rijkste zuivel. Wat een koe jouwt, dus wat er aanjouwt aan nutriënten in die molken en die vlees, maar er direct in krijgen, maar hij binnen krijgen. Maar dat hij meer voortjouwt als wat hij krijgt, dan moet er het ergens bij helpen en dat helpt er van zijn rego. Dat is zijn lichaamsvet eigenlijk, de vetverbaan. Daar komen afvalstoffen bij vrij en die stopt hij in de molken. Heel simpel zijn. Nou, en ik denk dat dat proost. De ziektocht van Jan Bles is des te opmerkelijker als we sjuggen naar zijn sporen in de zuivelfront. Bles wie decennia lang in het dienst van Friesland Campina, betocht marketingcampagnes voor het concern en werken precies daar dat de Nederlandse zuivel ze graag voert aan de groenhetwol in Afrika en Azië. But something magical happens out here. Bles Lloyd, krijgt als zijn jerdere werkjouwer, bij vakkar de klam op het ontwikkelingswerk van de Nederlanders daar. Dat is juist naar de voeding van Ben, of eigenlijk de ondervoeding, de malnutrition. En ze van ja, ken maar dat is het wel. Dus het is een heel eerlijk product.
Maar dat eerlijke product heeft meerdere kanten. In gewoon Aziatische landen mooie westerse bedrijven wel de merk op, maar mat de zuivel voor tenminste de helft uit inlandse molken bestaan. We hadden dus alle eigen belang om daar de landbouw van de groen te krijgen, zodat er ook meer Nederlandse molken aanzetten worden. Dikwijls, net alleen de Aziaten en Afrikanen zelfs binnen net bouwt op zuivel, ik halongeskip is volle minder geschikt voor kei en gas. Om daar wat molkenproductie te komen, moeten we alle mais, soja en palmvet aan de bisten daarvoor worden. En zo wordt de missie om de vrouw te voeden hield dit inzet om de productie te verhegen. Wil die verheging direct gevolgen heeft voor de zoeneskwaliteit van zowel de zuivel die we de vrouw uitzuitelen als uw eigen. Het ierverslag van Friesland Campina stiert vol mooi betere voeding, maar de ziekterm gezonde melk levert niks op. Dus dat heeft alles behalve met gezondheid te maken. We zouden dan toch veel beter die productie kunnen inkrimpen en naar die kwaliteitsverhoging gaan, naar die naar die echte gezondheidsaspecten kijken. Ja, dat is een keus. Maar daar worden we toch allemaal dan gelukkiger van? Ja, maar er zal wel een macro-economisch verhaal zijn wat erachter steekt. En een industrie die daar belangen bij heeft. Maar er zijn natuurlijk wel degelijk andere keuzes te maken. Het is niet dat wij overgeleverd zijn aan dat soort dingen. Het is altijd een keuze. Intussen importeren we heel iets meer soja, mais en palmolie. Mais voor zetmeel en energie. Maar dat gaat ten koste van de eiwitten en de vetten. Daarom moeten we soja bij om het eiwitgehalte omheen te krijgen. In 2018 waren er bij nog eens 90.000 ton palmolie terug het veevoer maken. Bedoeld om het vetgehalte op te krikken. Nog eens 90.000 ton palmolie wordt direct onder de zuivel toegevoegd. Het bedarrt streekrucht in cheese en convenience, maar ook in melkpoeier. Fat-filled milk powder nemen ze dat. Simpel zijn komt dat erop deel dat de melkvetten met de zoenevetsoeren uit de melkewei hellen worden en vervangen door goedkepere en volle minder zoene palmolie. Het kostbare bestanddeel melkvet wordt voor goed geld terugverkocht aan de voedingsindustrie en de farmacie. Zo verdient de industrie meer om melken ten koste van de zoeneskwaliteit. Als je bij wijze van de melk in Nederland produceert, de vitamine en de mineralen eruit haalt, die verkoopt aan de supplementenboer en de leeggehaalde melk wat suiker erbij doet, zodat een arm kindje in Afrika het wel lekker vindt, ja, dat is natuurlijk onethisch. En dat zou niet mogen. Maar ja, als je over winstmaximalisatie denkt. Die fat-filled milk powder speelt een grote rol in de export. Het wordt gebruikt als groenstof voor recombined milk. Daarbij wordt melk geskierd in 3 fracties: melkpoeier, boterolie en water. Melkpoeier kun je in de tropen bewaren, water kun je en dan heeft boterolie. Die kun je ook in de tropen bewaren. Er is geen lokale melkproductie. Dus op basis van recombined milk maken wij zeg maar de piek melken. Ja. Maar in die boterolie zitten de beste stoffen volgens mij, toch? De vitamines en de vetsoorten? In boter, dat is het botervet. En in de botervet daar zit ik in vet oplosbare vitamines. Maar in het magere melkpoeier, dat is de eiwitten. En daar zit ik wat de vitamines en mineralen in. Het is eigenlijk weer een volwaardig molken. Ik kan me namelijk wel eens vertellen dat die boterolie bij die recombined milk vervangen wordt door palmolie. En dan denk ik, dan haal je toch de goede stoffen eruit. Nou ja, was ik een ontwikkeling just. En dat bedoel ik, krijg ik te zeggen. Dat soms is, vind ik, de hele zuivelsector te volle gericht op kostprijsverleging. En melkvet is duur ten opzichte van plantaardige olie. Niet alleen palm, maar daar heb ik soja en daar heb ik alle verschillen. Zeg maar. Nou, waarom vervangen we net boterolie zoals plantaardige kunnen we de goedkoper krijgen. En het is dezelfde voedingswaarde, praktisch dezelfde. Dat laatste valt te betwijfelen. Palmolie bestaat uit volle meer verzadigd vet en wordt algemeen zien als net goed voor de zoenes. En de goede vetsoorten die in boterolie zitten, de CLA's en omega-3's, verdwijnen uit deze melken. Zo voeden wij de vrouw. Dan maken ze toch wat betaalbaar. Het moet wel accessible wezen voor de Afrikanen. En dat het dan mooi
iets goedkoper is, werd ze toch een keepje kennen, werd ze toch een goede voeding krijgen, ja, dan is het goed. Ja. Ja. Dus koopman en dominee die kunnen eigenlijk prima gewoon in hoorn gaan. Ja. Hoewel het blees geen verkeerd wordt spreken vol over de exportpraktijken van de Nederlandse zuivel, had hij zijn focus helemaal verloren van mondiaal en bulk naar lokaal en smaak. De grote bedrijven hebben ook gewoon een elektrisch team. Wat ze doen is de eindproduct in ze testen, maar net wat er binnenkomt. Want molken is molken. En het is wiet, het heeft vet, eiwit, lactose. En het is veilig, geen antibioticum. Dus, celgetallen en het microbiële wordt meer. En punt. En daar, troch de verwerking, gaan we de smaak wat mooi zien. Wij draaien dat nou om. Wij zeggen van, nee, begin bij de boeien, het gas, en zien hoe we daar meer smaak op maken. Maar dat is een onontginnend terrein eigenlijk. En dat is de zoektocht. De Fransen zijn heel grutsk op hun wien. En dan gaat het door smaak. Ja, de Schotten zijn heel grutsk op hun whisky. Dan gaat het door smaak. Wij zijn heel grutsk op hun malken. Ja, maar we weten het net om een onderscheidende smaakvolle molken. We weten net hoe dat kan. Ik denk net dat we grutsk zijn op ons molken, maar op de vaardigheden die erachter zitten. Ja, op het beheersen van het vak om molken te produceren. Het verschil zou zijn, toch? Ik ruik ook. Ik vind mijn associatie met geurs, hij is heel licht kazig of zo. Maar ja hoor. Ik proef geen echt afwijkingen. Nee. Het grappige is dat er in zuivel wel onderzoek gedaan is naar smaakafwijking, maar dus niet naar smaak nog. Als het over de meest pure smaken en de meest diepgang zit hem toch in rauwe melk. Ja. Wat ik ook denk is als je een... En ook in rauwe melkskaas. Ja. Kenners zeggen dat rauwe molken volle lekkerder is als pasteuriseerde en homogeniseerde molken, zat bij die in de winkelkeerpje. Maar nevens Tom Baas is er nog een groot voordeel aan rauwe molken. Zeker als die rauwe molken fermenteren is daar kefir of hang-op-yoghurt. Je zit nog steeds met de eigenschappen van de volle rauwe melk. Dus het vetgehalte is hier nog intact. De rauwe melk is niet aangetast door verhitting. En daarna laat je het fermenteren. Dus eigenlijk die drie kanten, het onbehandelde, het hogere vetgehalte plus het fermentatieproces maken een plus eigenlijk in dat product. Baars zucht na jarenlang onderzoek dat mensen met astma en orenontstekings- of auto-immuunziektes volle met rauwe molken verneren kunnen en er zelfs van opknappen. Klachten nemen een heel eind af en die mensen komen qua subjectief beleefde klachtenscore komen ze heel dicht in de mensen die eigenlijk geen klachten hebben. Als we de hygiëne goed in acht nemen en de productieprocessen verkwartje, dus molken alle dagen opheljen en voortverwerken, kunnen rauwe molken veilig consumeren worden, zo'n Baas. En zo zo'n smaak, zoenes, kou en milieu weer opbloeien kunnen. Ik zit even te denken aan alle kleine zuivelfabriekjes in het dorp die we vroeger hadden. Graag. Ga je weer naar zo'n model? Ik denk het wel. Waarom niet? En ik denk ook dat het iets wordt of van kleinere zuiveleenheden. Dus ik ben ook veel in Zwitserland geweest. In Zwitserland heb je dat nog steeds. Dus als je door Graubünden heen gaat, in elk dorp zit nog een klein kaasmakerijtje. Het is alleen maar een kwestie van prijs. Dus zijn wij bereid om voor zo'n product te betalen? Nou, dan kan je dat inrichten. Als je de sluier aandoet, wordt de vrouw er net altijd maaier op. Maar zonder witte walen wordt het zicht op de Nederlandse zuivel wel helderder. Wij zijn toch altijd zo grutsk in Nederland dat wij de vooroprenners in de zuivel binnen. Nou, ik denk dat met heel veel plakken in Oorland kunnen ze zeker dezelfde kwaliteit mogelijk produceren. Zeker om museum hier in Europa. Dus dan zou ik zeggen van let op ziek in, nou, wet we weer een stap vooruit zetten kennen. Het zou echt interessant wezen voor de hele zuivelsector om weer om te gaan naar die basis, weer om te gaan naar die kou, is een omjouwing, produceert molken,
lest rauwe molken verkeepje. En zou dat uiteindelijk kennen op een moderne manier? Ja, ik denk die vernijingen, die komen vanuit het Lietse. En van het Lietse wordt het wat grutter, wat grutter. Op een gegeven moment wordt het zakrutter, op een gegeven moment oerno wordt het toch een corporate, zeg maar. Dus binnen inderdaad die Lietse speedbootjes, zeg maar, die om de grote tanker hinnen en we hebben elkaar direct nodig. Dat hindert helemaal niks. We moeten ik net zeggen van doe goed en doe slecht. Nee, het kan alle emotioneel. En ik denk wel dat het van belang is dat dit soort speedbootjes op een gegeven moment ik rond krijg. En daar wil ik graag een bijdrage aan leveren. Maar verwacht jij dat die gezondere melk al die mogelijke negatieve effecten teniet zal doen van melk? Nou, dat zou ik willen onderzoeken. Dan denk ik dat je van een andere soort economisch genot van Friesland en van zuivel kunt genieten. En dat zou de discussie moeten zijn? Wat mij betreft. Dat doe ik graag aan mee aan dat wetenschappelijk onderzoek. Er valt nog volle meer te vertellen hoe molken. De uitgebreide verhalen van de haardrolspelers in deze uitsturing binnen waarom te harken als podcast. Zoek op de podcastplatforms bij Friesland Doc Molken.